Super chill, die allemaal fretten. Allemansretten. In de Zweedse natuur lekker je tent mogen opzetten, of een vuurtje maken. Zelfs het land van iemand anders mogen betreden. Dit klinkt allemaal als de ultieme vrijheid. Maar betekent het ook dat je kan doen en laten wat je maar wil? Iemand plaatste online een foto dat hij zijn camper midden in de natuur had geparkeerd en hij zet daarbij allemansretten. Wat ontstaat zijn niet likes, maar vooral een discussie. En daarin zijn we het niet met elkaar eens wat het nou eigenlijk betekent. En er is bij dit onderwerp nuance nodig. Wat mag nou eigenlijk wel, wat mag nou eigenlijk niet? Wat is onze verantwoordelijkheid? En waarom moeten we het behouden? Daar gaat deze video over. Oké, wat mag nou wel en wat mag nou niet volgens Allemansretten? Om die vraag goed te kunnen beantwoorden, moeten we eens terug naar de basis. Wat is nou eigenlijk Allemansretten? Het is een oud Scandinavisch gebruik en Zweden is er het meest bekend om. En het betekent in het vrij vertaald naar het Nederlands het recht van iedereen. En in het Engels laat het zich vertalen als the right to public access. En het betekent ook welkom. Welkom in de natuur. Je kunt hier in een meertje gaan zwemmen of je tent opzetten in een mooi bos. En je kunt over privégrond lopen of een vuurtje maken zonder daar toestemming voor te vragen. Maar de andere kant van Allemansretten, die wordt misschien wat minder door mensen begrepen. De andere kant is inte störa, inte förstöra. Het betekent niet vernielen en niet verstoren. Ik denk dat mensen dat misschien wel eens vergeten. En het is dus niet een vrijbrief om te doen en laten wat je maar wil. Eigenlijk is het meer een soort uitnodiging om verantwoordelijkheid te nemen op het moment dat je in de natuur bent of met andere mensen te maken hebt. Rekening houden met elkaar. Daar gaat eigenlijk Allemansretten over. Nu we de basis eenmaal hebben vastgesteld, kunnen we gaan kijken naar het onderwerp wildkamperen. Wat mag dan wel en wat mag dan niet? Nou, het idee van Allemansretten is dat je dus recht hebt om van de natuur te mogen genieten. En dan daartegenover dat je geen overlast veroorzaakt en geen schade aanricht. Daarom mag je met een tent een nachtje in het bos slapen. Maar wat mag dan bijvoorbeeld niet? Het is niet de bedoeling dat je met een gemotoriseerd voertuig de natuur intrekt. Dus helaas, met je camper mag je niet zomaar overal staan. Een auto met daktent, sorry, het is een gemotoriseerd voertuig. En zo moet je eigenlijk naar alle regels van Allemansretten kijken. Het is ontwikkeld om juist te zorgen dat er geen overlast ontstaat. En dus, als jij met jouw camper of met je auto met daktent ergens wilt staan, dan zul je vooraf even moeten zorgen dat je een plek hebt waar je toestemming hebt gekregen om te staan. Maar ga jij je camper of auto ergens parkeren waar dat mag en vervolgens met je tentje het bos in, helemaal prima. Hetzelfde geldt ook voor als je op iemands privégrond ergens wilt kamperen. Het mag niet zomaar op agrarische grond. En je moet ook rekening houden dat je op minimaal 150 meter afstand van iemands huis bent. Ook dat is natuurlijk heel normaal. Je moet respect hebben voor mensen hun privacy. Maar ga je dus ver genoeg op afstand en hou je je er ook aan dat je geen overlast veroorzaakt, dan staat het je vrij om te mogen genieten van dat plekje. Wat dat betreft is het niet zo heel erg ingewikkeld. We gaan het eens hebben over vuurtjes stoken. Het is natuurlijk wel een leuk onderdeel, hè, vuurtje maken, maar iets wat ook heel verantwoord moet gebeuren. Aan het begin van deze video zag je mij een vuurtje maken en dat is niet hoe het hoort. Ik heb gelukkig toestemming gevraagd voor degene waarvan dat stukje land is. En ik heb het ook weer goed uitgemaakt. Maar hier sta ik nu bij een grillplaats. En daar mag je in principe altijd vuur op maken, mits er niet een verbod geldt op dat moment. Ze gaan er in Zweden ook vanuit dat je daarvan op de hoogte bent op het moment dat jij een vuurtje maakt, dat het toegestaan is. Dat is nogal belangrijk hier, want in periodes van droogte en met de hoeveelheid bossen die je hier hebt, kan het natuurlijk nogal catastrofale gevolgen hebben. Dus je moet op de hoogte zijn hoe dat op dat moment zit. En als je het niet weet, dan maak je ook geen vuurtje. Dus je verantwoordelijkheid nemen. Ook zeker op het moment dat nadat jij een vuurtje hebt gemaakt er een bosbrand is, ben jij volledig aansprakelijk. Dus
Leuk om te genieten van een vuurtje, maar ken je verantwoordelijkheden daarin. Aan het begin noemde ik natuurlijk al even, je mag ook het land van iemand anders betreden. Dat sta ik nu op het punt te gaan doen. Er is hier een hek. En de bedoeling is dan ook dat je natuurlijk niet alleen maar het hek open doet, maar ook weer achter je sluit. Dat is natuurlijk geen hogere wiskunde, maar waar dit uiteindelijk over gaat, is dat je rekening met elkaar houdt. Als je rekening houdt met dat dit land van iemand is, dan kan je er ook rekening mee houden dat er dieren op kunnen lopen. Daar heb je natuurlijk ook respectvol en liefdevol mee om te gaan. En als de eigenaar zelf van dat land er gebruik van wil maken, dan maak je er gewoon weer ruimte. Ook gaat het erom dat je hier dan maar even gebruik van maakt. Stel dat je hier op het land zou willen kamperen, je tent opzetten, dan doe je dat 1 nacht. Ga je niet heel lang doen. Eigenlijk gaat dit vooral dus over rekening met elkaar houden. Allemans retten gaat eigenlijk niet over wetgeving. En terwijl ik eigenlijk al deze punten langsloop, besef ik me dat dit helemaal niet het idee achter deze video is. Eigenlijk wil ik helemaal niet met een opgeheven vingertje zitten vertellen wat wel en niet eigenlijk allemaal mag volgens Allemans retten. Wat ik eigenlijk wil zeggen is dat Allemans retten niet een soort vrijbrief is dus om je te gedragen zoals je maar wil. Eigenlijk is het een vrijheidsprincipe. Eentje die we moeten koesteren. En met vrijheid komt ook verantwoordelijkheid. Wij moeten voor deze aarde zorgen. Maar het voelt een klein beetje als een soort brief in een fles, Allemans retten, die vanuit een soort lang verleden bij ons aankomt. Want op dit moment zijn wij namelijk helemaal niet zo heel erg goed voor de natuur. En als ik dan erover heb, dan denk ik, ik frustreer mij soms hoe vervreemd wij zijn geraakt van die natuur. Wat ik denk ik met deze video wilde doen, is bewustwording creëren over hoe wij met dingen omgaan. Op het moment dat wij eigenlijk gewoon troep achterlaten. En wat voor verantwoordelijkheid wij dus ook dragen om onze kinderen mee te nemen in hoe vanzelfsprekend het eigenlijk zou moeten zijn om zorg te dragen voor deze planeet. Ik zou het heel mooi vinden als jullie dat als boodschap hier ook uithalen. Dat Allemans retten eigenlijk een soort kleine reminder is hoe wij met natuur horen om te gaan. Wat vind jij zelf over dit onderwerp? Laat in de comments weten wat jouw mening is over Allemans retten. En als ik iets verkeerd heb gezegd, laat het me ook weten. Ik ben geen expert op het gebied van Allemans retten. Ik vind het een heel mooi principe. Laat me weten wat je ervan vond. En bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.